hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Smurfjes van me, dit jaar wordt een heel bijzondere kerst. Want nu hebben we immers baby Smurf. Ja! Smurfen tegenaan, Smurfen. Laten we zorgen dat baby deze kerst nooit meer vergeet. Nee, dat is niet. Weet je, kleintje, in deze tijd van het jaar is iedereen blij en goedhartig. Dat vieren we door muziek te maken. Het is raar, iedereen is uit de maat, behalve ik. We vieren het met lekkernijen. Hier, jullie kunnen me helpen met de smurfpersentoffee. Jij trekt, ik zeg wel hoe. Oké, klungel, trek naar rechts. Nu naar links. Omhoog. Opzij. Achter je rug. Nee, je doet het fout. Laat mij maar eens. Grote Smurf. We vieren het door de mistletoe uit de boom te plukken. Komt er weer in. Zo is het genoeg, knutsel. En we kussen onder de mistletoe. Ik haat kussen. En we versieren ook het hele dorp met de mistletoe. Dat is niet het enige wat we versieren, grote Smurf. Deze rode en groene luiers kleden baby Smurf helemaal in kerstsfeer. Ik heb genoeg gemaakt voor het hele jaar. Wat een heerlijke tijd van het jaar. Iedereen is aardig en lief en goed voor elkaar. Dit jaar brengt de kerstman vast wat wij willen, Azrael. Hij moet nu maar eens mijn brief beantwoorden. Beste kerstman, ik ben heel lief geweest dit jaar. Voor kerst wil ik graag een smurf. En omdat ik zo heel lief ben geweest, wil ik er zes. Hoogachtend, Gargamel. Ik weet dat ik ieder jaar dezelfde brief schrijf, Azrael. Maar ooit geeft hij ze. Je moet blijven volhouden. Kijk nou. Ieder jaar krijg ik zo'n klein pakje en ieder jaar ontploft het. Nou, deze keer trap ik er niet in. Ja! Ellendige smurfen. Alsjeblieft, kerstman, geef me smurfen. Kerstman, alsjeblieft, alsjeblieft. Kerstman, kerstman, ik word doodziek van die man. Iedere vervloekte kerst komt hij weer in het land met zijn goedgeefsheid. En geven doe je uit liefde. En ik haat liefde. Nou, meneer Kerstman, deze kerst heb ik iets speciaals voor u. De haatkus. Versier het huis met hulst en takken, la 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 la. Tijd om zoete taarten bakken, la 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 la. Kijk eens aan. Ieder jaar wordt de lijst met kinderen langer en langer. Hij lijkt wel weer verdubbeld dit jaar. Nou ja, ook dubbele blijdschap op kerstmorgen. Hé, wat hebben we hier? Een puppy. Jij zult wel koud en hongerig zijn.
Maak je maar geen zorgen, hoor, kleine. Maak je maar geen zorgen, hoor, moeder. Ik zorg wel voor u. Oh, Erik, kon je maar net zo'n fijne kerst als je vriendjes hebben. Met een kerstdiner en versieringen. Helaas hebben we alleen nog maar wat brood. We hebben elkaar toch? Daar gaat het toch om? Ga nou maar slapen, man. Lieve kerstman, hoe is het met u? Ik ben best wel lief geweest dit jaar. Ik vraag deze kerst niets voor mezelf, maar kunt u alstublieft mijn moeder beter maken? Groeten, Erik Noorden. Oh, kerstman, heb ik even een cadeau voor jou? Kijk daar! Het is Glorhytris! Daar, mistletoe! Ja, mevrouw. Ik heb niet veel nodig. Een klein takje mistletoe is genoeg voor een kus. En de kerstman zou de laatste zijn om een kersttraditie te doorbreken. Genoeg, mevrouw. Uitstekend. Wat moet Glorhytris met mistletoe? Het is het symbool van liefde. En daar houdt ze niet van. Déjà vu. Ze is iets slechts van plannen. Kom, we gaan dit uitzoeken. Ik haat uitzoeken. Rijden, koetsier. Nog een zak met kinderbrieven. Had ik maar een stelletje elfjes om me te helpen. Beste kerstman. Ik ben heel lief geweest dit jaar. Voor kerst wil ik graag een smurf. Die Gargamel. Ieder jaar vraagt hij om een smurf. En ik weet helemaal niet waar hij het over heeft. Een vreemd jongetje. Heel vreemd, ja. Goedenavond, mevrouw. Een vrolijk kerstfeest. Ik ben uw nieuwe buurvrouw. Ik kom u een kerstgoed brengen. Wel, hoe meer wensen, hoe meer vreugde, zeg ik maar. Wie is dat, grote smurf? Oh, dat is de kerstman. Hij geeft de kinderen altijd cadeautjes met kerstmis. Waarom komt Glorhytris bij hem op bezoek? Voor jou ook een vrolijk kerstfeest. Een vrolijk kerstfeest? Kerstfeest? Wat moet ik met kerstmis? Weg, eruit! Ga maar ergens anders bedelen. Het werkt! De haatkus werkt! Dat? Auw! Naar huis, koetsier! En vlug! Yeah! Dit jaar zijn er geen cadeautjes voor de kinderen. Helemaal nooit meer! Ik bak er een paar, ik braad er een paar die eet ik koud. Ik vil er een paar, ik gril er een paar en zes kook ik tot goud. Oh, Azrael, als je het mij vraagt is kerstmis de leukste tijd van het jaar. Miauw. Want deze kerstmis krijg ik vast zes smurfen. Oh, ik bak er een paar, miauw. Ik braad er een paar die eet ik koud. Daar zit onze kerstman op en hij brengt cadeautjes mee. Wegwezen, snotapen! Kleine lasbakken. Oh, ik vil er een paar, ik gril er een paar en de rest die eet ik koud. Als een misseltoetakje verschrompelt, smurfen, is er een kus kwaadwillig gebruikt. U bedoelt dat Glorhytris de kerstman heeft betoverd? Ik ben bang van wel, knutsel. Ach, arm klein hondje. Wat vreselijk gemeen van de kerstman. Ik denk, Smurfin, dat de betovering van Glorhytris zijn liefde heeft weggehaald. En het was zo'n aardige man. Kunt u hem zijn liefde niet teruggeven, grote smurf? Nee, kleermaker, dat kan ik niet. Liefde moet van binnenuit komen, uit zijn eigen hart. Ach, ik denk dat ik tot na kerstmis ga slapen en dat hele feest vergeet. Alle pâtés, wie maakt alles dan af? En wie brengt ze?
Luister, mijn kleine smurfjes. Willen jullie misschien wat tijd besteden aan het werk van de kerstman? Natuurlijk! We laten die gemene Glorhydrus niet ons kerstfeest bederven. Werk snel, maar zachtjes, kleine smurfjes. Dan maken we de kerstman niet wakker. We helpen die arme kerstman. Dan komt alles toch nog klaar. En hebben alle kinderen een fijne kerst dit jaar. Tommy wil graag een hobbelpaard. En Fred een trommel, uiteraard. Katie wil graag een pratende pop. En Billy één met een rare kop. Al dit werken is heel fijn. Voor alle kinderen, groot en klein. En alle kinderen in het land zijn vrolijk en heel blij. Ze zingen luid en eten land van menig met mij. En alle kinderen in het land kijken dan heel blij. Oh, wat smurf! Mopper, blije gezichten. Je moet blije gezichten schilderen. Ik haat blije gezichten. Zo, mijn kleine smurfjes van me. We hebben voor alle kinderen die geschreven hebben een cadeautje. We hebben alle brieven beantwoord. Ik heb nog wat inpakpapier nodig. Misschien smurft er nog wat in deze kaart. Grote smurf! Ja, mijn kleine smurfjes. Het ziet er naar uit dat we nog wat niet klaar zijn. Wat is hier aan de hand? Wie zijn jullie dan wel? En wat doen jullie in mijn huis? En wat doe jij in mijn huis? Laten we hier wegsmurven, grote smurf. Niet bang zijn. De kerstman is een aardige man. Alleen is hij nu even betoverd. Ik ben niet betoverd. En ik weet nog steeds niet wat jullie hier doen. Wij zijn smurfen. We zijn hier om u te helpen cadeautjes te maken en om ze weg te brengen. Bah, ik heb mijn buik vol van cadeautjes. Maar als je je geroepen voelt, ga je gang. Vlug, smurfen. We moeten opschieten. We missen nog een brandweerauto, nog 4 poppen, 6 teddyberen en een doos blokken. Tjonge, ik dacht dat het niet ophield. Dit is de laatste, grote smurf. Dank je, baby smurf. Instappen, smurfen. We gaan vertrekken. Het is ons gelukt. En we hebben voor alle kinderen een pakje. Kom op, rendieren. Zet hem op. Doe nou, vrienden. Schiet op. We hebben grote haast. O, grote smurf. De rendieren willen niet. Ik haat niet willen. Misschien heeft Glorhydrus ze ook gekust. Nee, dat is het helemaal niet. Ze luisteren alleen naar hun meester. Ik ben bang dat het plan van Glorhydrus toch gelukt is. We kunnen deze pakjes niet bezorgen. Doe de kaars maar uit, Erik. Het is onze laatste. Ja, moeder. Slaap lekker. Morgen voel je je vast wat beter. Morgen is het immers kerstmis. Ja, maar we hebben niet eens geld voor een kaars. Laat staan kersteten. Let maar op, Azrael. Dit wordt het beste kerstdiner dat we ooit hadden. Smurf in veenbessensaus met pruimenvulling. Gembersmurfkoekjes en smurfentaart. En natuurlijk maak ik één grote pot ingemaakte smurfen. Vooral het inmaken is het leukste. Maar dat kan alleen als ik van die kerstman een paar smurfen krijg. Laat ik maar gauw gaan slapen. Dan kan die ouwe gek komen en met mijn kerstwensen vervullen. Ten slotte ben ik het hele jaar lief en aardig geweest, Azrael. Ik verdien een beloning. Ik moet nog één ding doen. Is wat je er helemaal van maakt. En ik maak deze kerst precies zoals ik wil. Geen blijdschap, geen liefde en zeker geen cadeautjes.
de heerlijkste kerst van mijn leven. Waarom ben ik ooit begonnen met cadeautjes te geven aan kinderen? Zeg, jullie zouden toch weggaan? Meneer de kerstman, de rendieren willen niet zonder u. Dat is dan jullie probleem. Nu moet u eens goed luisteren, kerstman. U bent begonnen met kerstcadeautjes te geven, dan moet u er ook mee doorgaan. Ik ga nergens mee door. En dat betekent dat mijn rendieren nergens heen gaan. En dat die cadeautjes ook nergens heen gaan. O, grote Smurf, is er echt geen manier om die gemene betovering te verbreken? Misschien als hij zich zou herinneren hoe die vroeger was. Wie liet jou weer in mijn huis? En wat is dat? Weer zo'n stomme brief? Lieve kerstman, ik vraag deze kerst niks voor mezelf, maar kunt u alsjeblieft mijn moeder beter maken? Groeten Erik Noorden, de armste jongen in de stad, en hij vraagt alleen dat zijn moeder beter wordt. Door een beetje blijdschap van binnen voelt een mens zich vaak al veel beter. Vooral de blijdschap die u altijd brengt, lieve kerstman. U mag het niet opgeven. Maar ik voel me echt niet meer zoals vroeger en... Hé, wat moet dat? Kom uit mijn baard. Hé, kom uit mijn baard, Houd daar eens mee op, Dat kietelt. Oh, wat voel ik me opeens duizelig. Echt waar? Mooi. U voelt zich weer als vroeger door de lieve brief van Erik en baby Smurfs kus. Hoera! Ik voel me toch opeens zo vreselijk opgelucht. Ja. Hallo, lieve kleine hond. Ken jij baby Smurf al? Oh jeetje, de cadeautjes. Ja, grote Smurf, het zijn prachtige rendieren. Maar ze kunnen nooit voor morgenochtend alle huizen aandoen. Er is te weinig tijd. Uw rendieren staan echt te popelen te gaan, kerstman. Oui, oui, ze staan te trappelen. Nou ja, het is te proberen. Ongelooflijk! De rendieren, ze vliegen! Ik haat vliegen! Vliegende rendieren, het is een wonder! Nou, laten we dan smurfen! Vliegen maar, vrienden! Joho! Kerstman en zijn rendieren vliegen. Het lijkt wel of kleine blauwe elfen hem helpen. Ze zijn weg. Vliegende rendieren en kleine blauwe elfen. Ik droom zeker. Moeder, moeder. De kerstman heeft een kerstboom gebracht. En een kerstdiner. En een puppy. Jongen, de kerstman overtreft zichzelf dit jaar. Ik snap niet hoe die het doet. Moeder, u mag niet uit bed. Maar ik voel me veel beter, jongen. Eigenlijk voel ik me gelukkig en weer helemaal gezond. O, moeder, dit is ons allermooiste kerstfeest. Dit wordt mijn allerfijnste kerst, omdat dit de slechtste kerst wordt die er ooit was. Ach, daar is het huisje waar die arme jongen met zijn zieke moeder woont. Oh, wat vind ik dat heerlijk. Stop hier, James! Ho! Ho! Ik weet zeker dat die kleine blaag verschrikkelijk moest huilen toen hij vanmorgen wakker werd en helemaal niets anders in zijn kerstkous vond dan lucht. Oh, wat vind ik het heerlijk om te haten. Huh? Verdorie, de kerstman heeft toch mijn betovering verbroken.
Ik krijg die ouwe goeddoener nog wel. Of ik heet geen Gloridris meer. Naar huis, James. Vlug. Ja. Yeah. Niet zo snel, jij klunzige, stomme idioot. Gauw kijken hoeveel smurf ik gekregen heb. Niks, Asrael. Die idioot heeft er weer niks in gedaan dit jaar. Niks, niks, niks. Wacht. Hier zit iets in. Gaal! De kerstman geloofde mijn brief dus niet. Nou, dan zit er niks anders op dan tot het volgend jaar heel braaf te zijn. Maar, wat zeg ik nou? Stop! Vrolijk kerstfeest, jakkaal! Kerstfeesten is echt magnifique. Maar weet u, grote smurf, ik snap echt nog steeds niet hoe die rendieren zomaar konden vliegen. Ik snap het zelf ook niet, knutsel. Maar het is iets dat altijd wel een groot mysterie zal blijven.